kunnen allebei zo vol enthousiasme mitzingen met die liedjes. Met een hele blije glimlach. Roept dat herinneringen op? Ja, absoluut. We hebben elkaar ook leren kennen met carnaval. Ja, dat is op zich niet zo bijzonder, want dat gebeurt wel dukker. Maar de liedjes, wat doen die met u? Ja, ik ben geboren en getogen in Roemenië. Dus vanaf jong was ik al met aan het zingen. En de LP hadden we toen, de 1 Hongarijn LP. En er is heel veel gedraaid geworden. Ja, dit is eigenlijk de tweede editie. Vorig jaar was de eerste keer bij de Pomp. Een groot succes. Nou ja, en als je kijkt in de zaal, het kan eigenlijk niet meer kapot. Hè? Ja. Nou hoorde ik net dat Gerard heb leren kennen met de carnaval. Hoe is dat gegaan? Leven op het eerste gezicht. En allebei gezongen en gedanst. En toen is het begon en nooit meer... Zingen en dansen samen. Nooit meer losgelaten. En nu staan we weer te zingen. Ja. Ja, als je nu dan de middagkaart als deze, is er dan een speciaal liedje waarvan je zegt, dat wil ik wel graag horen? Eigenlijk allemaal. Ik wil ze allemaal horen. Ja. Of is er dan misschien een speciaal waar dat je denkt, daar heb ik toch nog een herinnering aan? Nou, Rosamunde. Dat speelden ze net toevallig, zeg maar, toen we het eerst echt elkaar vasthouden. Ja, dat is... De Romeintse liedjes, de Münsterpleinwals, ik ben van Zwamen, maar ik vind de Münsterpleinwals toch eigenlijk wel het schoonste. Ja, de muziek start weer, ik hou het niet tegen om weer te zingen. Ik gedaan in Remmen, het Oplein Rieke in de grad zo laten zetten. Dat zag de politie van Remmen, maar ook bij horen ik niet druk. We zullen ja niet extra streng op dit collecten. Dan gaan we weer met het volgende blok. Waar heb ik gehad? Wat is Remmen toch riek? Daar zijn we met geëindigd. We gaan weer in het leukste. De kinderen gaan straks ook nog een keer optreden, maar wie 4 kinderen waren, toen leerde 4 op de legere school het liedje De Wever. Ik kan me nog goed herinneren, in een grote kring gingen we te zingen en dan gingen we door de hoekjes en dan kwamen we omhoog. Weer gewoon met het volgende blok wil ik hier weer aandacht voor het volgende. Er is een boek, een boekje uitgebracht, een boekwerkje. En dat is afgelopen donderdag hier in deze Spegeltent gepresenteerd. En dat boekwerk, dat heet Vastelovend in Remmen met een uil en het straatvelken.
Dat is een verhaal voor de kinder en een schitterend boekwerk aangeboden door de Roermondse Vrouwenraad, gepresenteerd afgelopen donderdag hier en het is te koop. Lekker zie, Hollywood, wat is een beetje met Zwaarse rond. Lekker zie, Hollywood, wat was een beetje met Zwaarse rond. Ik wil met zo meer, al worden neergezet. Een tijdje in de west, werden de losgeles. Het was amusement. En iedereen was content, want een shirtje bier in Zoetstop kostte toen weer cent. En kwam de kermis aan, dan was de schwapel aan, met vaste overkant, verkleinen allemaal. Ik zie nu vanmiddag genieten, hè? Ja, zeker. Dit is ook hartstikke mooi hier, hè? Die keer hoorde dat dit in de feesttent komt, toen dacht ik, daar wil ik echt bij zijn. Ja, zeker. Dat kunnen we straks zo, hè? De eerste komende jaren misschien niet. Ik zie nu ook de hele tijd die liedjes allemaal mitzingen, hè? Nou, dat wil ik niet zeggen. Mitzingen, dat is niet om aan te horen. Maar ik doe het net alsof. Ja, en een beetje spieken op het beleidje, hè? Dat hoort er dan eigenlijk ook bij. Ja. Is er nu zo'n liedje waarvan je denkt, ik hoop dat ze dat vanmiddag zingen? Ja, dat zijn er meerdere. Want mijn man Zaliger, die heeft ook heel veel liedjes gemaakt. Dus dat stimuleert nog meer. Hè? Nou ja, het is maar goed dat het nog niet afgelopen is, hè? Ze gaan nog een uurtje door. Jazeker. Dat doen we. Ik ga even naar uw buurvrouw. Ik zie nu ook vol enthousiasme mitzingen. Kent je al die liedjes? We kennen al die liedjes. Het volgende liedje We hebben altijd van het begin af aan de platen gekocht en de gedraaid. Zelfs de kinderen in het boeteland, die draaiden zich van tevoren die vastelovensliedjes zodat ze van boete kosten. Ja, want van oorsprong zijn dat nummers die op de LP staan, hè? De meeste kennen we allemaal. En door de jaren her bent je dat ook blijven zingen? Ja, tuurlijk. Vastelovend. Moesten in ere houden. Het is cultuur. Wat is voor u nu zo'n liedje waarvan je denkt, ik hoop dat ze dat vanmiddag spelen of zingen? Nou, de Einzelganger. De Einzelganger. En dat hele speciale rijen? Cinnamon heeft ook vastelovensliedjes geschreven. En de Einzelganger. Overal wordt dit liedje gezongen. Dus het is Samen met zijn broer, Pierre. We hebben dat samen gemaakt. Ja, en dan is dit natuurlijk voor u allebei een extra feest, hè? Midden in het hart, hè? Stad die ene shoppers waren zijn nog. En het Munsterplein speel ik er ook nog. Als Kuppels hoort wat er gebeurt, die tegen het strijd nog. Nou lacht de man die niks in stond, zijn zo. Je loopt ernaast, links de kruin en rechts het glas. Einzelganger, Einzelganger.
Tweede beweging, de baas was eens zo Groot applaus voor Jos en Rolkes. 23 februari hebben we weer kindermusical in de Oranjerie. En voor degenen die dat nog niet weet, sinds een aantal jaren brengen we weer een complete muziektheatershow op de bühne van de grote bühne van de Oranjerie met 60 kinderen uit Remun en omgeving. En dit jaar staat de kindermusical in het teken van de beesten. De beesten die willen ook vastelovend vieren. En de kindermusical heeft dan ook niet voor niks beestenfestatie. En ik ben een grootje op dat ik de liedjes van de kinderkoor mag aanbieden. Jazeker. We gaan luisteren naar een medley door de beste kinderliedjes van de jaren, door de jaren heen van de nieuw. Er zijn erbij die het Geer ook nog kent. Zing ze dan zeker met. Morgen er aandacht voor het kinderkoor van de kindermusical van komend jaar, wat u nu gaat amuseren. Dames en heren. En is dat dan niet niks meer zeggen voor iedereen? Dat zijn de liedjes, de kinderliedjes die rijk, hoeveel rijk zijn geworden in de nieuw. Ditmaal gebracht bij het 8x11 jubileum. 3 weken geleden was ze uitgeroepen als jeugdprins van de Uhle. Eigenlijk in een heel speciaal jaar. 8x11 jaar. Wat heb ze al gedaan als jeugdprins tot nog toe? Ik ben op recepties gegaan. En naar de spiegeltent, naar boekuitreiking en alles.
Nou, dat is toch eigenlijk al een heleboel wat ze hebben gedaan. Hè? Ik heb dich eigenlijk vanmiddag een beetje gevolgd. En heb ze eigenlijk gekeken naar al die liedjes. Kent ze daar een liedje van? Nou, liedje. Dat zei ik dan niet zoveel. Nee. Dan heb je ook 2 adjudanten bij dich. Hè? Zijn er ook liedjes bij waarvan ze denken, oh die heb ik wel eens gehoord? Sommige. Heel klein beetje. Ja. Maar vind je dat wel schoon zo'n middag? Jo. En kijk ze dan ook een beetje naar al die mensen die mitzingen? Soms. Dat is wel schoon. Jo. Ik ga even naar de kant toe. Ik loop even voor dich langs. Een van de adjudanten van de jeugdprins. Wie bevelt dat nog toe? Adjudant zijn. Jo, geweldig. Ik vind het heel leuk, gezellig met iedereen. Ja. Wat duidt de adjudant van de jeugdprins zoal? Ja, eigenlijk helpen. Erbij staan. Bijvoorbeeld de steek even pakken of de scepter. Helpen, maar ja, verder, ja. En opletten dat er niet te veel bier drinkt, hè? Ja. Wat krijgt er dan? Cola, 7-Up? Cola van, prik alleen, geen alcohol. Ja, nee, ja. Nou, de carnaval moet eigenlijk nog echt beginnen, hè? Wat staat er de komende weken voor dich op het programma als jeugdprins? Eens even denken. Morgen gewoon ik met de kier en jeugdgarde de stad in met muziek en rondlopen. En dan natuurlijk komend weekend, over 2 weken, hè? Dan is de jeugdmusical in de Oranjerie. Ga je ook naartoe? Ja. En ik moest natuurlijk weer met, hè? Maar dat vind je toch niet erg? Nee. Ik zou zeggen, feest vanmiddag nog met iedereen met. Ja. Afgelopen donderdag is een boek gepresenteerd. Vastelavond in Remuin heet dat. Ja. Waar gaat dat boek over? Wie de titel al zegt, het boek gaat over de vastelavond in Remuin. En de vastelavond, wie de stadsvastelavondvereniging de Nul de vastelavond viert, is het verhaal van de grote prins. Vanaf zien vragen door de vereniging tot zien uitroepen op de nacht van de nieuwe prins. Alles wat ertussen zit en het aftrijden, s'avonds, vastelavondsdinsdag op de Roerkade. Verteld door de uig van 2 iconische figuren van de Remunse vastelavond, uit de vastelavond van de Nul en het Straatwerken. Nou denk ik dat iedereen wel de Nul kent. Ja. En ook het symbool van de Nul. Hè? Ja. Maar Straatwerken, wie zit het dan met? Ja, het Straatwerken, dat is eigenlijk een figuur net zo oud als de Uil zelf. De vastelavond is natuurlijk
serieus maken wat niet serieus is en niet serieus maken wat serieus is. De tegenstelling, de wieze uil en het straatwerken staat eigenlijk voor de vastelavondsvierder die er nooit genoeg van krijgt. Dat altijd blijft komen, die niet uit de café te trekken is, die wel blijven showjen op de straat en die tot het geitje geit, zo je naar een zeggen, die het van het ganse werken vrit. Dat is eigenlijk het straatwerken. Ja, en daar kunnen ze ook een medaille of een eervolle vermelding voor krijgen, straatwerken. Dat klopt, dat klopt. We hebben daar 2 onderscheidingen. Dat is het straatwerken van de uil. Die is vergeven. En we hebben het grootste straatwerken van de uil. En die is eigenlijk al 60 jaar niet meer uitgereikt. De laatste drager van het grootste straatwerken, dat was Rijn 1 Piels, Aad Prins en Aad Vors. Zaliger. Maar ik heb begrepen van de Vors, Dirk 1, dat het wel eens zo zou kunnen zijn dat dit jaar, vanwege het jubileum, morgen dat grootste straatwerken weer opnieuw werd uitgereikt. Ja, dus dat is nog een verrassing. Dat zal nog een verrassing zijn, maar ik heb zo get gehoord. Ja, de berichten zijn gunstig. De berichten zijn gunstig en het zou schoon zijn als we nog 60 jaar weer een keer, en zeker in relatie tot het boek, het grootste straatwerken van de uil weer in ons midden mogen hebben. Loop naar de pomp. Vanmiddag in de Spiegeltent tijdens het jubileum van de uil 8 keer 11 jaar. Maar dit is toch een soort andere speciale uitvoering. Ja, dit is de grote finale van Loop naar de pomp. Daar werd de slager van ooit van alle LP's werd hier uitgeroepen. We hebben 7 matineekjes gehad in Groot-Remuin. Door het publiek in de keuze. Wat voor haar de schoonste slager is. En vandaag is daar de grote finale van. En werd uiteindelijk de slager ooit van Remuin uitgeroepen. Nu leeft dat nog enorm in Remuin, hè? Want ja, eigenlijk heb ze er geen woord voor. Als ze vanmiddag naar al die mensen steeds te kijken die staan te zingen en te dansen. Geweldig. Ja, dit is wie vastelavond bedoeld is. Samen zijn, samen zingen, samen vastelavond vieren, samen genieten. Nostalgie met de echte vastelavond, het echte vastelavondsgevoel. Dat is uitvoeren. Nu kennen we Loop naar de pomp altijd van vastelavond zonnig. Dat is dit jaar ook weer aan. Jazeker. Dit jaar komt de 3e editie van Loop naar de pomp op vastelavond zondag bij de pomp op Paneerstraat. Die gaat zeker door. Ja, want er waren toch nogal, nou ja, het was geen kritiek, maar mensen zagen, ja, er is zo weinig plaats, er kunnen zo weinig mensen mee doen. Is dat dit jaar dat terrein vergroot? Nee, vanmorgen jammer genoeg niet groter. En dat willen we ook niet. We kunnen niet groter, want we moeten voor de veiligheid moeten we het terrein toch afbakenen. En het moet een kleinschalig evenement blijven. Het mag niet te groot worden. We willen geen statiefestatie, scholenfestatie of dat. Klein, maar fijn. Nu wordt er dadelijk bekendgemaakt, die slagers. Kunt je ons daar al iets van vertellen, waarom dat gaat worden? Ja, er werd gespeculeerd. Straks komt de notaris, die heeft alle stemmen geteld en die gaat dat bekendmaken. Ik weet het ook niet. Eerlijk niet. Dan zullen we nog even geduld moeten hebben. Jazeker, de spanning werd opgebouwd. Vastelavond samen. Och, loop toch naar de pomp.
Ja. Ik geef Huub even het woord. Want Huub heeft ooit als trompetist in de studio's van Jan Thelen met zijn trompet getreurd. Maar hij heeft ook alle originele arrangementen van Jan Thelen hier voor u met het orkest gebracht. Mogen we een groot applaus voor Huub Oesten. En nu gaan we over naar Jan. Morgen verder voor roepen. De dochter van Jan Thelen, Karen Thelen, met de kleinzoon van Jan, Joël Thelen. Kom alsjeblieft naar voren. Lieflie, ik kijk even neven mij. Ik moet een beetje oppassen dat ik niet van de bühne afval. Zong de arrangementen, de partituren, de neut die Jan Thelen in zijn cup had, hij heeft er op papier gezet en ik was erbij en ik ken hem ook. Hij schreef alles met de potlood op papier. Was er een neutje fout? Gumke erbij, nu een neutje erbij. Dat vind ik voor zo'n einddenken, lieflu. De liedjes van Remun waren nooit zo schoon geweest als Jan Thelen zijn arrangementen door niet had opgemaakt en door de muziek op had gemaakt. Mogen we een postuum eerbetoon geven aan Jan Thelen, zaliger uit Münstergelin. En we vinden het heel chic en schoon en fijn dat we de dochter van Jan hier hebben, Karen Thelen, en de kleinzoon van Jan, Joël. Lieflu, mogen we een toast uitbrengen op Jan Thelen. Nog over hier. Hierboven is er midden aan het loesteren. Dankjewel Jan voor alles. Er zijn twee mensen hier. Ene is drummer en ene staat in de zaal. Is familie van. We hebben één liedje nog niet gehoord. En dat liedje is toevallig het liedje wat gewonnen heeft. Geschreven door een ministerieel van de Niel. Hij is niet van Remun, maar komt van de Ruiver. Geschreven door Noel Wassen. Leefde voor de stad. Gaan we allemaal mitzingen.
We kregen hondenvel, kippenvel. Samen. Nog over. Beste kinderen.